Zanger en componist John Lennon heeft ooit gezegd: "De wereld is als een feest waar wij ongevraagd binnenstappen en dan vertrekken we zonder afscheid te nemen." Heb je ooit erover nagedacht? Ons leven is zo vluchtig, de tijd gaat met een enorme snelheid voorbij en we realiseren ons nauwelijks hoe ons bestaan geleidelijk aan verdwijnt. En het grote probleem is dat, hoewel onze levens zo vluchtig voorbij gaan, er mensen zijn die de weinige tijd die we bezitten, besteden aan dingen die het niet waard zijn. Ze verzamelen wat ze niet zullen meenemen en uiteindelijk kwetsen ze de mensen die achterblijven. Jezus waarschuwde voor dergelijk gedrag. In hoofdstuk 12 van het boek Lucas vertelt hij een verhaal dat spreekt over het gevaar van hebzucht. Vanaf vers 15 lezen we: "En hij zeide tot hen: Zie toe dat gij u wacht voor alle hebzucht. Want ook als iemand overvloed heeft, behoort zijn leven niet tot zijn bezit. En hij sprak tot hen een gelijkenis en zeide: Het land van een rijk man had veel opgebracht. En hij overlegde bij zichzelf en zeide: Wat moet ik doen? Want ik heb geen ruimte om mijn vruchten te bergen. En hij zeide: Dit zal ik doen. Ik zal mijn schuren afbreken en grotere bouwen. En ik zal daarin het koren en al mijn goederen bergen. En ik zal tot mijn ziel zeggen: Ziel, gij hebt vele goederen liggen, opgetast voor vele jaren. Houd rust, eet, drink en wees vrolijk. Maar God zeide tot hem: Gij dwaas, in deze eigen nacht wordt uw ziel van u afgeëist en wat gij gereed gemaakt hebt, voor wie zal het zijn? Zo vergaat het hem die voor zichzelf schatten verzamelt en niet rijk is in God." Het verhaal verteld door Jezus waarschuwt ons voor het gevaar van het investeren van onze levens op de verkeerde plaats. En het is niet zeldzaam dat mensen hun hele leven goederen verzamelen die ze voor anderen zullen laten om van te genieten. Ik vind de gedachte interessant die iemand ooit heeft uitgedrukt. We werden geboren zonder iets te brengen en we sterven zonder iets mee te nemen. En in het midden vechten we voor iets dat we niet hebben meegebracht en niet zullen meenemen.